Beste Michiel, beste Herman, van harte welkom in Aruba. Jullie komen ons versterken op het gebied van de algemene rechtswetenschappen en het staats- en bestuursrecht. Vandaag was het heel bijzonder. Wij hebben de installatie van 2 hoogleraren gevierd van de rechtenfaculteit. 1 hoogleraar, professor Helderweg, die gaat ons versterken op het gebied van de algemene rechtswetenschappen en algemene rechtsleer. En professor Breuring gaat ons versterken op het gebied van staats- en bestuursrecht. Voor de faculteit van de rechtsgeleerdheid betekent dit echt meer expertise, meer ondersteuning, meer supervisie van aankomende promovendi. Dus voor ons betekent dit veel, omdat we zo ons breder kunnen opstellen, meer expertise in huis hebben en ook op veel meer draagvlak vanuit de maatschappij kunnen rekenen, omdat we ook meer antwoorden kunnen geven op vragen die in de maatschappij heersen. Dat is ontzettend leuk dat we zoveel belangstellenden hier mogen welkom heten in de universiteit. En de minister-president is natuurlijk ook jurist, dus nauw verbonden met de universiteit en de opleiding van de rechtenfaculteit. En ons minister van Onderwijs, Andy Kroes, die is altijd zeer geïnteresseerd wat hier gaande is. We zijn ontzettend blij met de aanwezigheid van al die vertegenwoordigers van de overheid. Ja, de studenten hebben heel veel belangstelling. Er mocht niet zoveel hier in de zaal, maar ik kreeg heel wat e-mails. Mevrouw, we willen ook in de zaal en niet alleen maar online. Dus dat was heel leuk te zien. En er zijn natuurlijk heel wat onderwerpen. Bestuursrecht is heel breed. Dat gaat aan de ene kant over omgevingsrecht, maar ook over bijvoorbeeld parkietenbos of ook over erfpacht. Dus er is zoveel, landsbesluiten, landsverordeningen. En u weet zelf hoeveel wetgeving hier verouderd is. Dus er is voldoende te doen. Dus we zouden nog veel meer juristen kunnen opleiden en voor iedereen zou er werk zijn. Zeer veel meer aandacht voor onderzoek. Onderzoek is echt een sleutel tot succes, tot versterking van onze positie voor Aruba, echt iets te kunnen betekenen voor de maatschappij. We proberen aan de ene kant kennis met hun te delen, maar aan de andere kant ook, we noemen het een vaardighedenlijn op te bouwen. Dus dat je bepaalde skills leert. Hoe ga ik een speech houden? Hoe ga ik een stuk schrijven? Hoe ga ik een wetenschappelijk verslag opstellen? Dus je leert heel veel wat niet alleen maar inhoudelijk is.